Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de politie vanochtend 2 invallen heeft verricht. Die invallen vonden plaats, 1 in Jongbloed en 1 in Fortuna Arriba. Het zou te maken hebben met overvallen die zijn gepleegd en daarom waren er medewerkers van het Atraco-team bij de invallen betrokken. Er zijn in totaal 2 personen aangehouden in Fortuna Arriba. Het gaat om een man en een vrouw. In het huis waar ze zijn aangehouden zijn ook verschillende spullen in beslag genomen die te maken zouden hebben met de overvallen. Dat wordt nog onderzocht en het hele onderzoek in deze zaak loopt nog. Vernielingen aangebracht door demonstranten. Dat zei de minister van Justitie, Charles ten Hato, gisteren in het parlement. Hij gaf tijdens het vragenuur antwoorden op de situatie bij de justitiële jeugdinrichting Curaçao, JJIC, het voorheen GOG. Hij gaf aan dat de jongeren bij JJIC vooral rust nodig hebben. Zorgen worden gewaardeerd, maar publiciteit, protesten en geschreeuw bij de instelling veroorzaken momenteel meer schade dan goed. De minister gaf aan dat demonstranten vernieling hebben aangericht en sabotage hebben gepleegd aan de faciliteiten van de instelling. Demonstreren is een recht, maar kan ook op een andere locatie plaatsvinden als de minister. Hij riep iedereen op om niet bij de instelling te komen demonstreren en vooral rust te bewaren voor de jongeren. Dat is nu belangrijk na een tumultueuze paar dagen waarbij er veel aandacht is geweest voor JJIC. De minister die zegt dat er veel nu gaat verbeteren, maar rust, dat is bovenal belangrijk. Aanpak armoede niet eenvoudig. Dat zei de minister van SOAW, Charity America Francisca, ook tijdens het vragenuur. Er waren 2 onderwerpen gisteren in het parlement. Volgens haar zijn in de huidige realiteit op Curaçao 2 belangrijke pijlers belangrijk voor het bestrijden van armoede. En dat zijn onderwijs en werk. Deze vormen de basis voor de belangrijkste oplossing in de armoedebestrijding. Maar het is niet eenvoudig. Er zijn verschillende oorzaken en vormen van armoede. Ook moet er samengewerkt worden met andere ministeries. Dat blijkt uit de onderwerpen onderwijs en werk. En op die manier moet er volgens America Francisca een plan uitgevoerd worden om te zorgen dat minder mensen in de armoede blijven zitten. Het gaat om heel veel verschillende oorzaken en daar moet soms bijna per persoon aan worden gewerkt. Invallen bij Barracuda-onderzoek. Gisteren vonden er 2 invallen plaats door de politie in het kader van het Barracuda-onderzoek. Onder leiding van het Openbaar Ministerie, een rechtercommissaris, officieren van justitie en personeel van de douane zijn huiszoekingen verricht op 2 verschillende adressen. 1 bij een winkel op de Nieuwe Caracas Bijweg, die meubels en andere artikelen verkoopt. Andere ging naar een terrein gelegen aan de Camina Nicol. Op beide adressen werd een hoeveelheid dozen met administratieve documenten van de bedrijven in beslag genomen. Het zou gaan om fraude met invoerrechten en valsheid in geschriften. Minister trekt verblijfsvergunning in. Dat is nu duidelijk geworden en dat gaat om de man Sergioli Fransolin, die in 2021 schuldig werd bevonden voor het in brand steken van het belastingkantoor. Dat vond plaats in 2019. Hij kreeg een gevangenisstraf van 10 jaar en naar nu blijkt heeft de minister zijn verblijfsvergunning ingetrokken. De man is in beroep gegaan tegen deze beslissing, maar de rechter neemt de beslissing van de minister gewoon over. Tenminste, hij ziet niet dat er zwaarwegende argumenten zijn om dat niet te doen. Dus het besluit dat de man waarschijnlijk na het uitzitten van zijn gevangenisstraf terug naar Haiti wordt verstuurd is heel groot. Er is eerder gekeken naar de situatie in Haiti, maar het is volgens de rechter momenteel verbeterd. De man heeft een grote schade aangebracht op Curaçao door brand te stichten in de belastingkantoren. Het heeft voor heel veel overlast, voor heel veel problemen gezorgd. Hij woont weliswaar al 25 jaar op Curaçao, maar na het uitzitten van zijn gevangenisstraf wordt hij teruggestuurd naar Haiti, zo blijkt vandaag.
Pisas en Cooper op gesprek bij het IMF. De minister-president en de minister van VVRP en Financiën die zijn op bezoek in Washington. Daar hebben ze een informele bijeenkomst gehouden met Marnix van Rij. Hij is plaatsvervangend uitvoerend directeur van het Internationaal Monetair Fonds. En daarbij werd gesproken over het besluitvormingsproces binnen het IMF en manieren om de coördinatie binnen het Koninkrijk op internationaal niveau te versterken. Ook gaf Van Rij aan beide ministers een exemplaar van zijn boek Reflecties van een politieke optimist. Eerder was er ook samen met de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos, een bezoek gebracht aan de directeur van het Western Hemisphere Department van het IMF. Daarbij is gekeken over de positie van Curaçao en is er onder meer gesproken over mogelijke goede samenwerking. Die is al goed op dit moment, maar vooral de aanwezigheid van premier Pisas en minister Cooper gaf volgens de Curaçaose regering een duidelijke boodschap af. Curaçao is eensgezind, serieus en klaar om samen te blijven werken met internationale partners aan een economisch veerkrachtige en duurzame toekomst voor de bevolking van Curaçao. Vertegenwoordiger VN op bezoek bij Mike Eeman. We hebben niet zo lang geleden een interview gehad met Johanna Kazana. Zij is resident coördinator van de Verenigde Naties voor de regio. Daar vallen onder meer Curaçao, Aruba, Sint Maarten onder, maar ook Suriname en Trinidad en Tobago. Ze had niet zo lang geleden een bezoek gebracht aan Curaçao. Nu werd er gesproken met de premier van Aruba, onder meer over klimaat, natuur en de uitvoering van Sustainable Development Goals. Ook werd een officieel werkbezoek voorbereid. Dit was vooral een gesprek. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Gisteren hadden we de persconferentie van staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Erik van den Burg. We hebben gisteren in de uitzending ook wat fragmenten van die persconferentie laten zien. Onder meer over het feit dat de veiligheid een belangrijk onderwerp is voor de landen. En ook de veiligheid van voedsel, behalve de veiligheid van ons land zelf. En er zijn meer onderwerpen aan de orde gekomen. Onder meer over de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Waarbij volgens Van den Burg de politici op de eilanden hebben aangegeven dat er een oplossing gevonden zal worden. Maar er is ook gesproken over de landspakketten. Er is een evaluatie van de landspakketten onlangs overhandigd aan de staatssecretaris. Dat is inmiddels vrijgegeven, maar hij ging tijdens de persconferentie hier ook even op in. Kijk naar het volgende fragment. Ja, de landspakketten, of beter gezegd de evaluatie van de landspakketten, die zijn eind maart aan ons gepresenteerd. Ons zijn aan de vier landen. Zijn in Nederland 2 april openbaar geworden en heb ik toen naar de Tweede Kamer gestuurd. Dat heb ik gedaan met een korte procedurebrief waarin ik heb gezegd, dit is de evaluatie. Ik ga nu in gesprek met de 3 landen over de evaluatie en dan kom ik met een reactie naar de Tweede Kamer en dan kom ik ook met een reactie uiteraard naar u. Dus nu kom ik nog niet met de formele reactie. Het is in alle overleggen met de 3 landen aan de orde geweest. Het is aan de landen zelf om richting u te communiceren hoe zij erin zitten. Maar het rapport is openbaar en u leest in het rapport dat daar heel nadrukkelijk staat het advies
om door te gaan met de landspakketten en dus ook met de tijdelijke werkorganisatie. Nee, dat laat ik echt aan Curaçao. U leest daarover in het rapport dat er een verschil is tussen Aruba en Sint Maarten. Die zeggen wij willen op dezelfde voet doorgaan. En dat Curaçao zegt wij willen doorgaan en dan kijken op welke voet. Maar het is gisteren aan de orde geweest tussen mij en het kabinet. Maar ik vind het aan het kabinet van Curaçao om dat met u te bespreken. En ik ga nog met een formele reactie komen. De evaluatie is duidelijk. Die zegt ga door met tijdelijke werkorganisatie en met de landspakketten. Want ze werken, ze helpen en ze dragen bij. Zowel op het gebied van goed bestuur als op andere vlakken. Daarna hadden we een mooi interview met Vernon Chatelain, internationaal gerenommeerd muzikant. En we vroegen hem over een activiteit die volgende week zondag gaat plaatsvinden. Waarbij vooral voor muziekliefhebbers, gewoon mensen die van muziek houden, van muziek kunnen genieten, gekeken wordt naar de samenkomsten van jazz en tamboe. Dat zijn uiteindelijk twee verschillende muziekstromen geworden, maar die hebben eenzelfde oorsprong. En het is interessant om daar naar te kijken. Het is ook interessant om te horen hoe hij dat muzikaal wil aanvliegen. Kijk naar het gesprek dat we hadden met Vernon Chatelain. Vernon Chatelain, welkom bij Access Journaal. Voor de mensen die je niet kennen, het is een te mooie omschrijving om niet te noemen. Percussionist en componist uit Curaçao, gespecialiseerd in Afro-Caribische muziek, Latin en jazz. Klopt dat? Dat zegt best wel veel inderdaad. Ja. Het is een mooie omschrijving. We gaan het met jou hebben over de Kimina Jazz Day. Die is op 26 april. En voor de mensen die het niet wisten, deze maand is het Jazz Appreciation Month. En in het kader daarvan deze dag. Wat houdt dat precies in op 26 april? Ja, op 26 april gaan we inderdaad bij Museo di Tamboe, Chocola, dat is Pariba op Curaçao. We gaan het hebben over tamboe, maar ook over jazz. Dus tamboe gaat jazz uitnodigen om even thuis te komen. Mooi. En dat echt te kijken naar de oorsprong van de tamboe en de jazz. Ze hebben een gemeenschappelijke oorsprong. Ze zijn allemaal anders gaan ontwikkelen, maar dat ze ook heel goed in gesprek samen kunnen gaan. Het zijn families die verder gegroeid zijn, maar ze hebben een oorspronkelijke roots. Waarin zit die roots? Die roots zit in de Afro-Caribische roots, de tot slaafgemaakte van toentertijd in Amerika. Dat is dus de jazz. Die is gaan ontwikkelen vanuit New Orleans en door in de hele wereld. En tamboe, ook de Afro-Curaçaoënaars hier, de tot slaafgemaakte en de Afro-Curaçaose bevolking hier, die heeft de tamboe nog behouden. En hoe klinkt dat als dat samenkomt? In een dag met workshops, in een dag met charla's, dus gesprekken tussen een geweldige dokter Dr. Rob Delanoy over de jazz, en Dr. René Rosalia. En s'avonds heb je dan het concert. Hoe kijk je komt van Curaçao, je woont in Nederland, je hebt de hele wereld rondgereisd. Je weet van allebei de muziekstromingen, tamboe en jazz heel veel. Maar er zijn natuurlijk jazzliefhebbers, die hebben nooit eerder van tamboe gehoord. En er zijn mensen die opgegroeid zijn met tamboe en weinig kennis van jazz hebben. Hoe breng je die samen? Ja, het is geweldig. Het is goed dat je dat vraagt. We organiseren het vooral op een plek dat niet exclusief jazz is of exclusief tamboe. Open plek, laagdrempelig, iedereen kan komen. Dat is bij Museo di Tamboe. Maar het is ook heel interessant dat je vraagt, want de zangeressen van de band, ik heb ze muziek laten horen die wij gaan presenteren. En ze zeiden letterlijk, Vernon, ik heb dit muziek nog nooit gehoord. Nee. Maar het is wel tamboe, dus ik kan er wel iets mee. Oh, mooi. Dus dat is super mooi. Hoe breng je dat samen? Het wordt echt een prachtige dag. We hebben eerst repetities al gehad. Dus ik kijk er echt naar uit. Goed zo. Jij bent ook betrokken geweest bij Cuenta y Tamboe. Ik weet niet of je nog steeds bij... dat is heel lang geleden al. Sinds 2014. Niet meer. Toen de optredens hier lang geleden. Ja, dat is lang geleden, ja. Toen hoorden mensen ook, je kunt zoveel met tamboe. Je kunt er zoveel mee doen. Zeker, zeker. Met Quinty Tamboe hebben we zeker dat gedaan, maar ik heb ook met Randall Corson zelf ook getoerd en gespeeld, die ook heel veel heeft gedaan met de jazz en de lokale ritmes.
lokale muziekstijlen vanuit Curaçao en dat een hele andere wending geven. Dus hij is ook onderdeel van de band, samen met Erik Kalmens, die ook een grootheid is, die ook, we hadden het net over, heeft iets van 21 keer opgetreden bij de North Sea Jazz Festival. En dat was met zijn band, onder andere ook, samen naar Katoki toen, dat was de jaren 90. Dus het zijn grootheden die echt heel veel weten over de jazz, maar ook over juist de lokale stroming, lokale muziek en hoe je dat samenbrengt. Is het moet je echt muzikaal geschoold zijn om aanwezig te zijn of gewoon van muziek houden? Nee, zeker niet. Echt van muziek houden, van muziek goed houden, muziek. dan heb je een hele bijzondere dag. Dan heb je een bijzondere dag, zeker, ja. Oké. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want demonstranten in Venezuela zijn naar de Amerikaanse ambassade gegaan om verkiezingen en loonsverhogingen te eisen. Dus bij de Amerikaanse ambassade. Het ging om vakbondsleden en werknemers die naar die ambassade in Venezuela zijn gegaan. Ze zeggen het is nu meer dan 100 dagen geleden dat Nicolás Maduro werd afgezet. Maar ze willen dat er doorgezet wordt, doorgepakt wordt door Amerika. We willen de Amerikaanse regering bedanken dat ze ons een beetje ademruimte heeft gegeven. Maar ze moeten nu het werk afmaken en dat betekent onder meer verkiezingen, loonsverhoging, vrijlating van politieke gevangenen. En vooral die verkiezingen is volgens de organisatoren van de bijeenkomst heel erg belangrijk. De Venezolaanse oppositie eist dat Rodriguez verkiezingen uitschrijft vanwege de absolute afwezigheid van Maduro. Die wordt namelijk in New York vervolgd voor drugshandel. Een van de aanwezigen bij de demonstratie zei: op dit moment staat de Venezolaanse regering onder toezicht van de Amerikanen. Daarom praten wij met Amerika. We houden het voor u in de gaten. Wat er allemaal gaat gebeuren, wat er nu allemaal gebeurt. En dat doen we maandag weer met een nieuwe aflevering van Extra Journaal. Tot die tijd een heel fijn weekend. De beste dag.